Elke keer in Burgum en omkrieten kent dit gebouw wel. De centrale. Het staat al jaren stil. Maar daar dreigen bij een nieuw wienpark in het Waard een einde aan te komen. Een kabel zou van dat wienpark boven de Waardeiland naar Burgumlijn worden. Dat gaat nou net terug. De andere optie, hoe de Eemshaven in Greenslaan, had de vakkar. En daar binnen ze in Burgum wies mij. Dat transformatorstation dat jouwt een leegfrequent geluid. En dat leegfrequent geluid dat is een heel indringend geluid. Daar hebben we destijds in verdiepen. En dat past net in een omgeving waar wij wijnen. Als burgers, maar ook als recreatie die we hier om de maar heen hebben. De vraag bloot liep wel of de centrale in de toekomst van nieuwe projecten waarin het tegenkomt. Het ministerie van Economische Zaken denkt dat die kans liets is. Ik denk gezien het onderzoek wat wij nu hebben gedaan en gezien de grotere capaciteit die toekomstige windparken gaan vragen, die zullen waarschijnlijk groter nog zijn dan dit windpark. Als je nu kijkt in de studies die daarvoor gedaan worden, acht ik de kans niet groot, maar we kunnen het ook niet volledig uitsluiten. En dus binnen de protestgroepen in Burgum scherp. De omgeving, en dat is heel duidelijk, het was op lang Burgum, maar ik Noord-Burgum. Ja, die willen heel graag dat de maar waarom jong wordt aan huis en aan burgers en aan de recreatie. Het is een prachtig gebied waar wij in wijnen. En je hebt geen industrie, maar heel veel lawaai en stank en dat soort overlast. In de politiek binnen al vragen stelt hoe de toekomst van de centrale.